super leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. In deze video heb ik mijn avondroutine voor jullie. Ik ga gewoon een beetje laten zien wat ik meestal doe op een avond. En hoe ik me gewoon zo goed mogelijk voorbereid voor de volgende dag. En er zit in deze video ook een mini unboxing van mijn Star Projector Light. Dus dat kunnen jullie ook allemaal zien in deze video. In ieder geval, ik hoop dat jullie er zin in hebben. En laten we maar gewoon snel gaan beginnen met de video. Oké, mijn avondroutine begint als mijn school is afgelopen. Ik heb zelf online les, dus ik doe dan gewoon mijn laptop uit, mijn schriften dicht. Want na zo'n hele dag online les ben ik er gewoon helemaal klaar mee. En ja, het volgende wat ik dan gelijk doe is mijn bureau opruimen. Ik vind het zelf fijn om mijn bureau gewoon gelijk weer klaar te maken voor de volgende dag. Zodat ik dan weer gelijk kan beginnen met mijn online les. En ja, als mijn bureau dan opgeruimd is, dan moet ik ook echt even mijn vensterbank opruimen. Mijn vensterbank zit namelijk naast mijn bureau en ik ben echt een heel erg slordig persoon. En gedurende de dag gooi ik overal van alles neer, zoals je kan zien. En ja, als ik klaar ben met school, dan moet ik het altijd gewoon gelijk even opruimen. Zodat ik gewoon weer een fijne, gezellige, rustige sfeer in mijn kamer terugkrijg. Oké, jongens, zoals jullie konden zien, ben ik net klaar met school. Het is nu 4:30. En ja, ik heb gewoon gelijk mijn kamer opgeruimd, mijn bureau opgeruimd. Zodat ik morgen dus gelijk weer aan mijn bureau kan gaan zitten. Zonder dat ik het eerst weer helemaal moet opruimen. Dus dat vind ik zelf altijd heel erg handig. Wat ik nu ga doen is naar beneden. Want ik ga natuurlijk even wat eten. Want ja, wie doet dat nou niet? Toch? Na school even wat lekkers eten. Dus dat ga ik doen en ik neem jullie mee. Oké, laten we even kijken wat ik allemaal heb voor eten. Oké, dit is mijn kast. En hier zitten allemaal lekkere dingen in die ik altijd eet. Wat zou ik eten, jongens? Ik denk deze. Het is echt mijn favoriet. Eén is nooit genoeg. Oké, gaan we naar boven. Oké, nee, jongens, ik ga nu eventjes omkleden. Ik heb nu nog een spijkerbroek aan. Want tijdens school vind ik het gewoon fijner om een leuke outfit aan te hebben. Maar nu is de avond begonnen, mijn avondroutine. Dus dan ga ik lekker een chill outfitje aandoen. Want ik kan echt niet chillen in mijn spijkerbroek. Dus dat ga ik even doen. Zo, dat is al gelijk een stuk beter. Dan tussen de tijd dat ik klaar ben met school en dat ik ga avondeten, doe ik meestal huiswerk. Maar ik had deze week toetsweek gehad, dus ik had vandaag geen huiswerk. Dus ik kon lekker even op bed liggen. En ik bel ook altijd met Miguel, want hij rijdt dan naar zijn werk toe. Dus dat doe ik ook bijna elke avond. Maar voor de rest kijk ik gewoon lekker even een video of zo. Ja, gewoon even relaxen. Dan is het alweer tijd om avond te eten. Ik eet meestal om 5:30 avondeten en heel veel mensen vinden dat heel erg vroeg. Maar mijn broertje moet ook vaak trainen voor de voetbal. Dus dan eten we gewoon daarvoor. Na het avondeten ga ik lekker op de bank zitten. En dan neem ik vaak ook nog lekker thee en een koekje. En ja, dan ga ik onder een dekentje liggen. Wat ik echt elke avond doe. En mijn stiefvader die lachte me hier uit omdat ik mezelf aan het filmen was. Hij kijkt me altijd aan, jongen. En toen was ik echt moe, zoals je kon zien. Ik had net toetsweek gehad, dus ik was echt helemaal gesloopt daarvan. Voor de rest van de avond ben ik meestal gewoon altijd aan het chillen. Ik doe eigenlijk bijna nooit iets voor school in de avond. Behalve als ik echt een hele, hele belangrijke toets heb. Maar ik ben zelf altijd het meest productiefst in de ochtend. Dus ik vind het gewoon fijn om mijn schoolwerk overdag te maken. Zodat ik in de avond juist kan relaxen. En wat ik vaak doe is gewoon YouTube kijken. Of mijn eigen YouTube video's editen. Of video ideeën bedenken. Of gewoon tv kijken. Oh my god, jongens. Er kwam dus net een pakketje binnen van bol.com. Ja! Hier is die. Oh my god. Zo excited. Oké, laat ik hem open gaan maken. Dit zit er dus in. Ik ga gewoon hem gelijk helemaal aanzetten en zo. Ik kan echt niet wachten. Oeh, ik heb er echt veel zin in. Oh my god, dit is hem. Hoe gaat dit werken? Misschien moet ik echt even een blaadje lezen, want... Oké, ik kom zo bij jullie terug als ik hem ga installeren. Oeh. A few moments later. Oh my god, jongens, hij doet het. Kijk hoe vet. Kijk, het zit dus gewoon in het stopcontact daar. En dan heb je gewoon hier op heel veel meer. Wacht, ik ga mijn licht uitdoen. Kijk. Oké, ik had nu nog wel deze softbox aan. Dus zo ziet het er dan uit. Maar nu ga ik dus die softbox uitzetten. Wow. Wat een coole vibes in mijn kamer. Space.
Er zit dus ook een speaker in die Starlight. Oké, ik heb nu de speaker verbonden met mijn telefoon via Bluetooth. En als het goed is, als ik daar nu op druk, gaat hij het doen. Dus... Oh my god, jongens. Ik ben zo blij met mijn Starlight projector. Het ziet er gewoon zo vet uit. Ja, ik ben er echt heel erg blij mee. Het afstandsbedieningetje doet het nog niet, want ik heb geen batterijen. Dus, maar dat maakt eigenlijk niet uit. Want hij verandert al vanzelf van kleur. Maar het ziet er zo vet uit. Ik ga dit sowieso elke dag aandoen. Ik ben er echt heel erg blij mee. Leuk. Oké, jongens, ik ben nu in mijn badkamer en ik ga mijn skincare routine doen. Dat is voor mij echt heel erg belangrijk. Ik doe echt elke dag dezelfde skincare routine. Ik heb een paar jaar geleden best wel veel last gehad van puistjes en ik werd daar echt heel erg onzeker van. Dus daarom doe ik nu gewoon elke dag een vaste skincare routine, zodat ik zo min mogelijk puistjes krijg. Ik doe zelf een double cleanse en ik gebruik de Foreo Luna 2 om mijn gezicht echt heel erg schoon te maken. Nou, ik heb nu mijn gezicht gereinigd. Hij is helemaal schoon. En ik ga nu dit masker aanbrengen van The Ordinary. Ik doe deze één keer per week op. En ik dacht, vandaag is wel echt een goede dag om dat te doen. Het is vandaag namelijk donderdag. En ik had heel deze week toetsweek. Nou ja, eigenlijk maar 3 dagen, want ik had ook maar 3 toetsen. Maar het was wel echt heel erg stressvol. En dat zie ik altijd gelijk weer terug in mijn huid. Mijn huid wordt daar altijd een beetje vlekkerig van. En wat puistjes en zo. Dus perfecte timing om even dit lekkere masker op te doen. Ik ben bang om dit op camera te doen. Oké. Okay. Oké, dan. Nou, dan laat ik dit even 10 minuten intrekken en dan zie ik jullie zo meteen weer. Het prikt altijd wel echt heel erg. Maar prikken betekent dat het werkt, hoop ik. Oké, maar nu ik toch moet wachten tot dit opdroogt, wilde ik heel even een momentje nemen om jullie heel erg te bedanken. Ik heb namelijk in de afgelopen paar dagen echt bijna 400 nieuwe abonnees gekregen. Echt niet normaal, echt binnen een paar dagen. Dus daar ben ik echt heel erg blij mee. Dus ik wilde jullie allemaal heel erg bedanken voor het abonneren. En voor allemaal leuke comments die ik had gekregen. En lieve DM's. Ja, dat vind ik echt heel erg leuk. Dus heel erg bedankt. En ja, ben je nog niet geabonneerd, doe dat dan ook zeker even. Want dat zou ik echt heel erg leuk vinden. We kunnen al bijna de 5k halen. Oh my god, zo cool. Als ik het masker eraf heb gehaald, dan doe ik nog even een lekkere crème op. En dan doe ik lippenbalsem op. Dan poets ik natuurlijk ook nog even mijn tanden. En dan ga ik weer naar mijn kamer. Oké, nou jongens, dan zijn we alweer bij het laatste van mijn avondroutine. Wat ik namelijk altijd doe op het laatst is schrijven. Ik heb daarvoor 2 boekjes. Als eerst heb ik dit boekje. Dit is een soort van dagboek. Ik schrijf hier gewoon elke dag op hoe mijn dag was. Dat vind ik altijd heel fijn om te doen. En dan heb ik dit boekje. En dit is mijn planner. Dus hier maak ik altijd een to-do-lijstje van wat ik dan de volgende dag gedaan wil hebben. Deze 2 boekjes zijn echt een vast onderdeel van mijn avondroutine. Nou, wat ik gewoon doe is ik pak letterlijk 2 kussens en dan ga ik gewoon al mijn gevoelens opschrijven. Ik hou er zelf heel erg van om vroeg op te staan, omdat ik in de ochtend heel productief ben. Maar als ik dit doe, dan moet ik wel echt een plan hebben. Want anders heb ik niet de motivatie om ook echt op te staan en dan ga ik liever weer slapen. Dus ja, ik maak altijd echt een to-do-lijst voor de dag erna. En dan is het nu echt tijd om te gaan slapen, dus welterust allemaal. Dan ga ik daarna altijd nog even op mijn telefoon en dan rond 10:30 ga ik meestal slapen. Nou, dan was dat alweer heel mijn avondroutine. En dan was dit ook gelijk het einde van deze video. Ik hoop heel erg dat jullie het leuk vonden. Als je dat vond, vergeet dan ook zeker niet het duimpje omhoog te doen. En te abonneren op mijn kanaal als je dat leuk vindt natuurlijk. Je zou mij in ieder geval echt heel erg blij mee maken. Nou, dan wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En dan zie ik je hopelijk weer bij mijn volgende video. Doeg!